Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Goedemiddag bij de Iepen Friese kampioenschappen scootiezielen, de IFK's, de 5e dag. En we praten hier over de 4e wedstrijd op het Zielkemar bij Ichtenbregen. Nog een minder dan een hele minuut. Ze zitten er gewoon al een beetje heel dicht op de lijn hier. Wietse Heerskop dwingt er in omheen. Maakt hij al over de lijn heen. Ik ken het net zien, want waar dat is. En ja, dat is Ora et Labora. Wordt oer de lijn drukt. En binnen er nog meer. Dat kan. Ja, dat is een valse start. En is het dan een individuele? Ik denk dat het een algehele valse start is om de toeters te jaren. Maar misschien kunnen we dat op het skip even zien. De kotter. Deze ben mooi voor. Er staat een mooie wien. Het is weer een. Hij wier van de morgen nog heel flauw, maar hij helpt nou wat oornooi en krijgt 3 of 4. Dus dat is een mooie zielwien. En ik vermoed dat de Ora et Labora, dat die te betiert door de lijn weer. Skipper ziet zijn broers maar. Dit juster. Nog van de protestcommissie een strafpuntje kregen elke, hè? Die kregen 1 strafpunt. Die wie constateert dat hij te volle turenboord hier. En daar mooi bestraft is, mooi een redelijk milde straf. 1 punt. Ja, je schuift wel een boord, maar op de andere kant staat een nummer. Misschien kan deze man hem even omdraaien voor de camera. Dat nummer 16. En dat. Ja, dat maakt. Ze hebben er maar voor dat de Ora et Labora is. We hadden noemen ze net. Maar Jaap Hofstee zeggen we daarachter. De winnaar van Juster. We zullen hem nou tot beeld scoren daarachter. Maar gelijk al achter de hele Floadel. Die had net een al te beste startje. En het liep toch dat de starter bij de kotter. Want zeg eens even hoe heeg ze daar omheen kennen. Zij hebben daar een hele goede vlaag. De Jestermaders hier. Die starter daar nevens mij geweldig. Want nevens de wien loopt meer in die hoek. Lucas Bauma, die zit hier nog boppen de Jestermar. En dit liep het een hele mooie slag. Had van de week al een paar keer. Ik knap zielt, maar ik wil weer aardig wat plakken verlen. Dus Lucas Bauma kan ik wil weer eens een mooi resultaat. Broeken. Stiert op tol op de plak in de tussen staan. Na 3 wedstrijden. Diezelfde Lucas Bauma, maar de grote pier. Sinaaloker, die had er al helle. Dat weer de openingswedstrijd op Mandy. Want Sneur is er net zielt. 16. Daarna 4e en Juster 9e. We hadden net over de baan van Elke. Wat verboord honger op het startskip. Ja, dit is een ingewikkelde baan. Of een ingewikkelde baan. Het is een innerloop en een outerloop zoals het heet. En de innerloop dat er binnen. En het is dus alleen maar. Ze ronden nou in een tonnen. Dan gaan ze hele wien naar hun eigen baan toe. En dan is het een soort mooi van op- en delbaan. Alleen nog een boppenboei en een onderboei. Dus er lezen in feite maar 2 boeien in. Oké. Dat kan vooral bij het ronden lastig wezen. Ja. Want je moet gelijk om de boei met je deljan. Want net als mij laat er geen spreider, hoe dat ik maar in goed Fries jette mij. Dus dan wordt het vloot net op elkaar hellen bij die bovenste boei. Deeltje. 2. Ik mooi uit de start waai. Wol wat achter Lucas Bauma, maar ik weer wat heger. En daar helemaal onderin, dus zeggen we ik alweer. Terwijl je de eerste alweer oer bakboord omkomen. En ken Jeroen de Vos voor de Uten Tuusdel.
Dat denk ik net. En nee. Nee. Vrij let keuze. Maar het gaat goed. De Utentuus. De Hekkersluter. Een ongelukkige wedstrijdreeks tot nou toe. Eerst met licht waar net gelukkig voor het komen. Juster mooi meer wien. Twakje boven op de boei. Twakker rondzie. En het zou voor deze man ik wel eens mooi wezen. En in ieder geval mentaal een beetje een oppepper om eens een keer een mooie... Nou ja, mooi dag te hebben. Mooi plakje te zien. Snits helemaal je boppen in het veld. Nog wel erachter. Maar hield ze de Utentuus voor deze scootjes de Elfvaren sjuggen. Daar is hij al. Ja, ze hebben hem zuur wat oerzield. Al een knik in de scoort. Dat is al dat ze de grutscoort al een beetje viert hebben. Ze hoeven net zo heen gewoon. De grote pier. Gelijk al mooi een mooi godsje te jaren mooi de jester maar om als eerste om de bopperste boei. Tony Brundel, hoe is stuurboord het voordeel? Ken dat? Vindt hij het godsje? Dat zou ik wel matten, want het is dit drok achter hem. En ontnood gaat het al je goed. Ik hier chaos voorspeld, maar de mannen doggen het keurig. En waar maakt je dan helemaal achter Del? Dit weer net te zien. Ze hebben hem al hier een beetje oerzield, lijkt het wel. En deze man hebben last van de wien van het scootjes ervoor. Die Esther maar wie dus als twaalde om de boei. En Tony Brundel is derde. Florian Zwart als vierde. En het ligt erop. De jonge Jasper en een hele club. Met Walter de Vries en Marijn Alsthoorn. Komen ze wat gelijktijdig om de bobste boei heen. Daartussen zit ik nog. Sikke Heerskop. Die hier we nog even net neemt. En ik de Ilkje wiel om de boei heen. Lucas Bouma wie er juist eerst ik wel aardig bij, maar verleer ik aardig wat plakjes. Zo hij dit nou vast horen kennen. En het waait aardiger. Het gaat al eerder wat op naar de 5 dan dat het in de fjouwer zit. Prachtig zielerij. En nou ben ik benijd dat we straks in het cruiserak. Ze varen nou in principe naar hun eigen baan daar. Daar gijpen ze straks. Dat we straks in het cruiserak dat we dan de scootjes van de Lietse A ik komen in de baan van de Grote A. Lucas Bouma, die gaat hier als eerste bij de gijpton. Daar is de ton. Kom maar Wouw weer een beetje naar voren. Maar de hele vloot zit nog aardig dicht op elkaar. En Tony Brundel is Jester maar al voorbij sketten. Of maat hij hier rond bij de boei. Zit de Jester maar er nog tussen? Nee, die maat achter Tony Brundel del. Die scoot al een plakje op. Arend Wisse de Boer zit er wat beter bij als Juster. Juster heel tijd in de achterlijn, maar toch nog als laatst. Dat hebben we nog net iets meer mooi kregen als 8e eindigt. Die hier nog een aardig eindspurt. De Utentuus en de Ilkje. Utentuus, oh zeker Heerskop. Die maar rond te krijgen. Mooi de Utentuus ertussen. Dat is maar de vraag.
krijgen ze nou weer een protestsituatie. Maar kan Arend Wisse op tijd genoeg omheen. Dat ligt al hier goed te gaan. En de jonge Jasper profiteert hier van het god wat zeker heerschap vallen lid. En daar kon zeker heerschap ik niks aan doen, want die moest rond die ander voor de oren skippen. Maar dan kun je maar beter wat een rommere bocht nemen, want net alleen nog de jonge Jasper, daar liet je nog meer meesken in het god te doeken. Zeker heerschap liet het hier het slachtoffer te wezen. Ja, Wietse Heerskop die begon zo mooi de eerste dag. Mooi een vierde plakje. En noteerde daarna een 15e en een 12e. En is daar mooi op een 13e plak aan. Hij zal nog wel graag wat meer snel te willen. En in deze klasse blijven willen. De Utentuus, daarachter. En de Ilkje, hoe komt dit? Zit die boord aan boord? Nee. Utentuus mat rond de Jan aan al deze scootjes. En de Ilkje 2, Jeroen de Vos, die vindt wel dat er voorrang had op deze scootjes. En dan komt Arend Wisse daar een beetje onder de turen van die scootjes te lezen. Ja, en hier rom je ze heel romjer. Ja, dit is ook heel lastig. Maar de Utentuus komt volle leger uit. En daar zullen we de umpire. Ja, een rede vlagen. Waar zit er in de fout? Dat moet Jeroen de Vos aanwijzen, denk ik. Ik zie nevens mij even een reed vlaagje koos. Ik weet dat de stoom eerst. Het kan net goed, jongen. Maar dook de Ilkje 2 van Jeroen de Vos in het god wat er net wie. We zullen het zien. En daar zullen we dat de Utentuus onverdelig om die boei draait is. Die wordt helemaal uitdekt door de tuig van Sikke Heerskop. Ja, en mooi deze ertussen. Hier, jongen. Ja, nee er. Dik net in het gat. De Makkemers. Boven het boei drukt. Terug Walter de Vries. En die kan ik op Nijronde en ontsluiten. En dan wordt dat zo langzamerhand toch wel een hele rare serie van Klaas Cuperus. Vliegen hier nog kampioen en nou op een 14e plakje. En die kan ik weer achter ontsluiten. En dan steen je dus op degraderen. Dan steen je op degraderen, ja. En waar is wie dat orenprotest? Wie er nog een protest? Want zullen we de Ilkje 2, Jeroen de Vos nog een rondje draaien? Dat zullen we straks even in de gaten houden. Want ik meen dat dit toch de umpire een ingreep zou aan. Ja, wel mooi vlot in het strafrondje. Maar ja, sneuwe zaak. Kost het plakken. Dan strijden je er hier nog om de prijzen. De twee koprinders. Lucas Bauma, Margrethe Pier en Ton Brundel. Maar de Lietse Lies. Arend Wisse de Boer als 5e om de bopperste boei. En die doet, zoals het nou lijkt, voor het klassement hele goede zaken. Want Jaap Hofstee zielt helemaal achterin de nummerien. En de Ilkje zit ik achter hem. En dat gotje is maar nog een ziende punt. En nou has hem toch al hier hoe zielt iedere keer, hè, die bovenboei. De kennen wel wat meters pakken, toch jeder hoe starten gaan ze. Hebben al hier al een behoorlijke knik in de score. Deze al, dan zit er ook nog in een heger. Nou, de Ilkje 2, die had hem een heel lang hoe zielt. Maar het waait pittig en ze horen
Gnaarsten, Sibo Siesling, doet je een hele gewaagde manoeuvre. Is hij op tijd oerstag? Matten de oren van hun lijn afwieken. Een liets beetje ligt het, maar Hij komt er Ja. mooi bij. Ja. En die, Pakt dus een beetje plakjes. Die ja, vrouwtje Oozing als een krijg ik. Maar die jonge Jasper. Maar onder Liering, de eerste drie scootjes. Lucas Bauma, Ton Brundel, Gele Tadema. Daar is helemaal neer onverhoren. ja, en daar is Klaas Cuperes ik alweer. Een rondje draait. Maar hij meldt hem gelijk hier alweer. En snits had ik een protest. En dan ben wij benijd zien dit het is. Hellet Klaas Cuperes de boei. Ze krijgt al de boppen. En nou erop. Ja, ja, het drama is nog net compleet voor deze mannen. Juster twakkie uit een thuis. En Joert is de boeienkeuning. Klaas Cuperes, ja, je willen je fouten herstellen. En dat gaat dan vaak wat krampachtig. En dat sjuggen we je. En dat sjugt ik de Empire. Jos Spijkerman, die de publieksprijs won had van de Klaas en Sippy prijs, mag ik Ja. zeggen. Dat is de publieksprijs, Leuk, hè? Of de sportiviteitsprijs. Ja, want Jong wordt de originaliteitsprijs Utrecht. Ja, die wordt Joen Utrecht, ja. En hij had alles jongen. Wegwezen, wordt er razen. Jaap Hofstee wil gewoon zijn wedstrijd zielen. Ik zielen zelfs helemaal boeten de baan. Wat lezen denk je in boeikers of wat doet dat skip daar? Ja, dat is... Dan beleef je de wedstrijd wel op een hele aparte manier natuurlijk. Maar binnen denk je in boordjes van de organisatie, daar luidt wel wat bij. Ja, dat... Ga je nog nooit van zat dichtbij mij maken, dacht die man. En nu dit ik maar weer krijg hoe het Wietse heerskop doekt achter het zwarte wiefdel. Want die bent toch een heel lang uit de baan. Wat is, of die maakt ik een rondje maatje. Maar laten we weer even naar de koprenners gaan. Lucas Bauma. Die houdt nog steeds zijn belagers van hem af. Het is een vrij kwad kruisrakje. Dan is het soms moeilijker om om te vallen. En hier de hekkensluiter. Ziet Broersma, we nemen hem al. De Ora et Labora. Maar hij is last. Hij van geen in last. Maar sjuggens hoe vier hij om die ton heen gaat. Ja. Wat is er maar Sietse Broersma nog aan? Die ben wat demotiveerd, denk ik. En hier sjuggen we de gruttere gotten al verschijnen in de vloot. Ton Brundel oerstuurboord op Lucas Bauma. Dit zit nog dicht bij elkaar. En sjuggens hoe ze maar de waring trog het wetter heen gaan. Maar het zuiver al even knikt worden. Ik omdat ze achter hem del sturen matten. Ja, deze... Hij is wel heel voorzichtig, Joertje, hè. Ze nemen alle romte. En dit beeld dat zie je bij Lucas Bauma nog net zo snel zien. En dat is het verschil tussen een breed skip en een smelskoetsje. En er staat een situatie wie Sablotrik. Tenminste, dat noemen ze 1 2 rijden. En de eerste twee die lezen er toch een mooi aan uit. En dan moet dit het dorp Jestermar wezen. Gele Tadema. Zullen we eindelijk eens een keer de slag Alliërs wat jij erin zetten. Want we zullen nou net meer de gieken verder uitviert. Ze hellen hem nou mooi heen gewoon. En maakt je minder extra meters.
En daar Arend Wisse de Boer. En ja, nou, een aantal rondjes kennen we haast zeggen dat hij zo langzamerhand virtueel de nieuwe klassementsleider wordt. Hier. Arend Wisse de Boer uit de Gedik. En hebben we hier nou nog wat verschoningen? Koos, daar has de stand een beetje bijhouden. Het is natuurlijk dat de Eelkje, die had natuurlijk dat strafrondje draait, dat hij nogal wat plakken verspillen had. Maar had hij dat rondje draait? Want daar ben ik net helemaal wist van. Maar hij die al aardig wat zakken in een keer. Hè? Ja. We zien nou de jonge Jasper. Maar dat hebben we net in beeld, jongen. Nee. Dat de rondje draait had, dus dat nemen we even aan. Marijn Olstoren. Ja, er neemt momenteel het 4e plak in. Maar het klassement zullen nog helemaal verhoren, want wij praten hier nog steeds over de punten zonder uittrek. Wils na Juwet de klassement bepaald wordt naar 4 wedstrijden met uittrek. Ja. En dan verhoort het er nog wel wat in staan. Het geld is al ondergang met gevonden voorwerpen. Er is een loert op boord gegaan. En die wordt even keurig bij de dreig gebracht. Dat is het finishkip. Je mag je geen materiaal tijdens de wedstrijd met hulp van boeten aan weer aan boord brengen. Want dat zou niet meer bevorderen dan de oren. Het gebeurt altijd nog wel eens, maar Dus er is in je scootje die het zonder loer van maat of hij maat alle reserve hebben. Het dorp Jestermar. Ik onderwijs naar de bovenste ton. En dit keer weer wat toezielt. Want de scoort alweer aardig knikt. Als de Sweeney maakt zo verschrikkelijk skiften. Of ze verzinnen al. Zegt de hele tijd wat. En hoe groot is dit god? Het is toch ik nog wel een 3 scheepslengte zeg. Ja, het is al wat gotterig, hè? Ik bedoel, 2. Lucas Bauma en Tom Brundel. Dan was je 4 vooruit. Dan deze 2. Jestermar en de Griek. En dan weer een skofkeneerd. En dan komt er middenveld. Zeker heerskap. Had je toch wel weer een slagje maken of net? Of ziet hij direct? Ja. Nee, want dit is de jonge Jasper ervoor. De jonge Jasper die luidt toch altijd Ja. op de 5e plak, ja. Nee. En dan komt zeker, denk ik. Ja, hier is in de stal niks verhoren. Net Alleen nog verloren. de Utentus die is er hier wat dichterbij kwam. Marijn Olstoren als joggende om de boei. Nee, net als joggende, als het zingende, want Walter de Vries ziet er nog tussen. Dan zak het de KL toch wat af, heb ik. Marijn Olstoren. Wie er volgens mij wel een beweging waar de boeien is, zou er nou nog wat verloren worden in het rak.
16 fjouwer en Joren. Dat zijn de plakjes die de Lucas Bauma, Margaret de Pier en Nota bezield had. En er liep er 0,9 bij te komen om punten. Ja, en dan kun je het meeste resultaat naar je wordt aanloeken, de 16 punten. Dan doe je dus heel mooi in de bopperij van het klassement. Dat is een beetje tekenend van dit kampioenschap. Hele goede dagen van al die skippers. Zoals Juster, Jaap Hofstee. Maar het is geen garantie, want dan letter dan zie je helemaal in achterrijden. Scootsie van 9,80 meter. Een breedte van 4 meter en 4 centimeter. Ja, dat is 1 centimeter minder dan het breedste scootje. Want dat weet ik u te hollen, dat is de oude zeug. Een Minoad scootje. Ja. Dus deze heb ik gekozen voor een breed scootje. Bouwt in Jochen van der Werf, Drachten. Dus hebben we dus Jorwet, Lucas Bauma. En Sjogge Zoon. Deze zit in het Vaderwinsje rak en de koprenner zit daar ik al. En dit is de hekkensluiter. De Orad Labora, Sietse Broersma. Zou er dan een scootje lapt worden. En dat betekent, dat is het inhellen door de koprenner. Hier tussen missen we Tom Brundel even. Die mat ik al haast om de ton heen en wezen. Die is daar al inderdaad stevig op een tweede plak. Ja, het zit al heel wat vast. Want de posities die verhoor je net. Lucas Bauma dus, Ton Brundel, dan Geert Adema. Dan Arend Wisse de Boer. En dan vrouwtje Ozinga, maar de jonge Jasper. En hier zag ik al de vrouw bij de Loert. Dat is toch een knap stukje werkje, hè? Want het is een stevig klusje. Onboord van het Gedikster scootje. Oeh, je begint het toch aardig te waaien. Oeh, dat is de jonge Jasper die even alles losliet. Die moest even alles vieren litten om net om te slaan. Dan zit er toch redelijke poes te zien. Daar begint de fok al te killen van de eeltje 2. Dat. Komt toch het grote tuig van Walter de Vries. Hij mat hem wel rond die aan om de boei te ronden. Ja, ze mat er rond die aan, dat zei ik al. En jouw Walter de Vries genoeg rondte. In elk geval protest. Ja, die gaat er eerder vlagen. Ja. En dat wie je toch helemaal niet enig. Hij kon toch gewoon rug terugvaren. Wat doet de umpire? We hebben het vlaagje net zien. Hey, een vlagje? Ja, maar welke kleur wie het? Blauw-wit. Blauw-wit, dan had er een netje en wat er groen-wit. Dan is er niks aan de hand. Dan kun je heel hard roepen en razen. En dat dienen ze. En dat dienen ze. Ja. Want en had Walter de Vries dat er niks jongen. En toen draai je straks een rondje van niks. Hij hier vregen om romte voor de ronding van de boei. Jeroen de Vos voel net dat er genoeg romte kregen. En nevens mij luidt de finish erin. Want ik jes schoten. Kunnen wij dat bevestigd krijgen? En wat gebeurt er met de snitsers? Die lezen hier voor die. Ja. Ja, de finish is erin. Wat dat beeld van Arnold Venema ben ik wel even benijd naar. Want gebeurt er nog weer van alles.
De luiter. Die lezen voor de. Wat is er mooi Arnold Venema aan de hand? Dit is die Helly de Boei net. Hier druipt de teleurstelling van aan. En stiert Harry Amsterdam dan aan het helmhout? Of is dat Arnold Venema zelf? Dat lijkt het mij Harry Amsterdam. Waarom stiert de skipper net aan het roer? Ja, ja. Nee, hij helpt hem even mooi. De skipper zit erbij op een groen. Ik zeg het even verkeerd. Soms zit er zoveel kracht op en dan ga je even een handje bij of een voetje in dit geval nodig. Maar de snitsers binnen nevens mij hebben ze de boei wel rond. Nevens mij hebben ze de hele boei net rond. Of heb ik dat nou verkeerd, jongen? Nee, zei ik je. En ze moet, ja, zijn roentjes, als ze de boei net rond hebben, dan matten ze hem helemaal op ronden en sluiten ze achterom. Als je hem rekken gaat en hij is aan de binnenkant rekken, dan heb je de baan nog zield, zoals het heet. Maar hij hem aan de verkeerde kant rekken, dan heb je de baan niet zield en dan moet je de boei op ronden. En oors mooi ergens een strafrondje maatje op de plak waar het zelf goed uitkomt. Jongen. Arnold Venema, saam mooi op gong en net als mij een vierde plakje momenteel innemend in het klassement. Vijfde. Het is hier rond hip. Wordt nog de hele tijd peilt. En dan hebben we opnieuw een orendijwinner. Ja, meningen die het echt weer volop mooi docht in dat klassement. Dat moet duidelijk wezen. De winnaar dus op het zoeken bij Ichtenbregen, Lucas Bauma. Dat zal net al te lang met worden. Dan hebben we de nummer 2 binnen. Dat is Ton Brundel. Prachtige overwinning. Jouwt een klopje op het schouder. Maar Lucas Bauma kreeg een schop onder de kont van zijn bemanningsleden. En dat wie uit vreugde, kan ik wel zeggen. Nou ja, Tony Brundel die rent heger als dus wij moeten met het in gas houden. En je ging leger en hij zegt elke keer hoger. Ja, dat snap ik wel. Maar ik denk, we houden gas en we gaan er elke keer voor langs. Ja, dat was het. En als je natuurlijk tussen die anderen zit, dat is een ramp. Dan heb je wel een echte wedstrijd. Want de jongens die hebben wel van werk uit dat je daar in die griepen zitten. Nou ja, dat zien wij gelukkig net. En dan wil je niet zitten met dit waar. Dus, nee, je bent je goed benauwd bijna voor de start. Maar eerst bij de boei wezen. Op nummer 1 joert Lucas Bauma. Op nummer 2 Tom Brundel van de Gaasmer. En op nummer 3 Gele Tadema van de Jestemar. En op het allerlaatste plak de snitsers Arnold Venema. Ja, het rent net zoals vorig jaar. Wat iedereen was zit. Dat, waardeloos. Maar waar zit dat om in? Ja, we kennen het nog net helemaal vinden. We zijn goed weer dingen aan het uitproberen om het beter rennen te maken. Voor de IFK is een probleem. Toen dachten we dat we wat vonden, maar dat valt nog een beetje in. Ja, voor het kampioenschap praten we, maar we konden toen zeggen, ja, eens hebben we net een heel soort verloren. Het is nog redelijk stabiel. Wat dat onbelangrijk is er dan toch iets wat op eens opspeelt? Dat zou ik kennen. Of de orenzielhudder. Dat zou ik kennen. Maar ja, dan zak je net op eens zien plakken. Nee, misschien hebben de oren meer verbeteren dan wij verbeteren. We zijn morgen bij die trainen en zien of het schip er aan de praat krijgen. We de laatste 2 wedstrijden goed maken dan. Maar jij er niks aan. Wat voor dingen bezieken is dan? Ja, oorstrappen, fokken oorzetten, van alles proberen. Ja. Hoe frustrerend is het dan als dat echt net blikt te werken? Nee, nou, we vonden nog net dat het schip zo slecht doen. Maar we hebben 2 keer één keer boven de tonnen langs en 1 keer hebben we de tonnen rekken. Dus moesten we een rondje draaien. Ja, dat zit ik net echt op. Nou. Dat kost een bult meters. En dan moet je nou in plak van Boppen, denk ik, naar beneden zien, naar die degradatie plakken. Hoe bot ben je hem daar met de wanden?
Ben we nog net zo met waan geweest, maar dat wordt misschien wat eten, ja. Algemeen klassement staat nou Tom Brundel op de eerste plak met 12 punten. De tweede plak wordt innaam terug Arend Wisse de Boer met 12,9 en op de derde plak Lucas Bauma met 13,9. En de hekkerslutter, de kampioen van Vliedenier, op nummer 16 met 31 punten Klaas Cuperus. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Heima en Hielkema.